5, 6 en 7 februari gaat de CITO-toets weer van start. De CITO-toets is een landelijke toets waarin wordt gemeten wat de kinderen in 8 jaar basisschool geleerd hebben. Deze week gaan we op verschillende basisscholen in de gemeente Sluis kijken hoe de leerlingen zich hebben voorbereid, wat ze verwachten en of ze zenuwachtig zijn. Vandaag nemen we een kijkje op de Christelijke Nationale Basisschool De Drieplank. Ben je zenuwachtig voor de CITO-toets? Nee. Nee? Nou, een heel klein beetje. En waarom? We hebben veel geoefend, ook met huiswerk en op school hebben we ook oefencito's gemaakt dus. Want je weet niet wat er gaat komen en het is ook gewoon, want je hebt het nog niet echt gehad. Ja, we hebben wel een paar oefencito's gemaakt en daardoor denk ik dat het wel makkelijker wordt. Dan weet je wat je kan verwachten. Nee, want het is eigenlijk gewoon een normale toets zoals we normaal maken. Dus alleen dan bepaalt die uitslag van, of ja, ook niet echt, want je weet wel een beetje waar je naartoe wil. Dus. Nou, het is gewoon een toets zoals alle anderen en alleen dan bepaalt hij welke richting je in gaat. En ben je bang voor de uitslag? Nee, want ja, ik ga sowieso geen VWO doen, dus... Dinsdag, als de CITO-toets echt van start is gegaan, nemen we een kijkje op de basisschool Bosterman van Ooyen in Aardenburg.